Goedendag. Hallo. We zijn van Omroep Friesland van het programma Heer. En de grote vraag is dan, wat hing het op jou boven de bank? Hoezo? Ja, zo. Ja, dat weer van die levensvragen. Er hangt bij mij niks boven de bank. Nee? Nee, want ik heb de bank niet tegen de muur aan staan. Oh ja. Maar moet je misschien dan toch even zien? Ja, dat mag, maar wij zijn geen Friesen hoor. Nee? Nee, Nou ja, dat ik versta het wel. Ja, oké. Nou, dat scheelt wel. Nou, zullen we het beleven. Wat is er gebeurd? Goedendag. Hallo. Ik ben van Omroep Friesland van het programma Heer. En de vraag is dan altijd, wat hing het op jou boven de bank? Maar je vrouw zei al, er hing niks boven de bank. Dat zei mij, maar we dan toch even zien. Ja, kijk, daar En staat Sabi de we bank. dan hier de telefoon aan. Ik kan nog wel even in het Nederlands of niet? Ja. Oké, nog een keer dan. We zijn van het programma Heer van Omroep Friesland. En we vragen altijd bij de mensen, wat hangt er bij u boven de bank? En toen zei uw vrouw, er hangt niks boven de bank. En toen zeiden wij, mogen we dan toch even kijken? En zo zijn we hier beland. Nou, welkom. Nou, dank u wel. Moet ik een bakje koffie maken voor jullie? Of, Nou, lekker. Nou, Ja. Even zien. Maar ja, Kijk, daar staat de bank. daar is die de bank, ja. Er staat niks boven de bank. Ja, zelfs twee banken waar beide keer niks boven is. Maar en wat is dit dan voor... Dat is een schilderij. Ja. Dat heb ik gemaakt. Oh, die ga je ommaken? Ja. Oké. En wat was u aan het doen? Ik ben koffie aan het zetten. Ja, maar en daarvoor? Een van de weinige dingen die ik kan hier in huis. Dus, Ja? ja. Hoezo? Ja, hoe heet het, de afwasmachine uitpakken en zo. Maar voor de rest koken en zo zit er niet in met mij. Nee? Nee. En u bent ook wel een rode wijnliefhebber. Ik niet. Oh. Ik ben een hele sjovele bierdrinker. Oh ja? Daar houdt het wat mij betreft mee op. Oh ja? Ja. Maar de dame is van de wijn. Wit en rood. Als er maar alcohol in zit. Oh ja, hè? Dan vindt ze het prima. Ja. En dan gaat ze los? Nou, nee, op een bescheiden manier, maar ze geniet er wel van. Ja hoor.